Wist ik even net wat ik zeg. Daar roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Viskje. Wist nog dat Beer Boeloe en Sipke juster in het wetter een skoeg zeggen? En dat Beer Boeloe die skoeg vangen voor mij een angel? Ja, wist. Ik zal die skoeg vangen met mijn angeltje. Denk er maar eens om. Dat hij visket om raak in het wetter om. Nee, Beer Boeloe, het is meer dat uit. Ja. Maar dan? Hopla! Ja, Sipke, we gaan. Ja, we hebben de vis gevangen. Zo, je me visje hier op schoon, zie ik wel. Dat is Omke Willem. Ja, en zat er zien wel aardig bieten, hè? Ja, nou, dat is aardig. Hoi, Omke. Nou ja, een skoeg biedt vanzelfs net, nou. Dat ken ons net. Wol Beer Boeloe dan kwiet? Nou, jonkje. Maar er zitten hier hele vreemde visken in het water, hè? Als die nog eens vangen zoest. Sipke weet het net. Ja, dat zei het Omke nog altijd. Maar ik leeuw er niet van. Nou, dat is dan dom, jonkje. Wat ik zelf is zeggen, je zit bij gelijks de gevaarlijke moordhaai. En de roze vinvis. En de moornenvisk in 3 fasen. En om het hem zin te laten, zeker in je van hem vangen. Denk er maar eens om. Beer Boeloe, jou met die angel maar. Ja, ze biedt goed op een stukje uitkoren sigaar. Omke Willem smiet de angel uit. Sa. Hé, wat blinder. Ik ga dadelijk al beet. Dat is wie. Hij kent de angel maar kwalijk houden. Ja, oppassen nou. Deze mij er net tussen uitknippen, ja. Ja, ik hoor beet. Ja. Ropt eruit. Verbuisteren zucht Sipke nou naar het wetter. Ja. Omke, dit is het kreeg wat doen. En geen lietse vis. Ja. Omke Willem loekt aan de angel. Nou, even volhouden. Dat jou er vanzelf bully is. En dan in ene, Ja. dan had er hem. Die Omke. Wat een mooi verhaal. De mannenvisk. Een harde skoeg. Krijgt een gevaarlijke haai. Ja, heel gevaarlijk. Laat het Sipke. Die Omke. Nou ja, jongens. Het hier nog skin. De mannenvisk. En vooral lekker sliepen.